En we zijn in de gemeente 8 Karspelen, een gemeente met een hele eigen ambitie op het gebied van meertaligens. En we zijn te gast op het Haldersnest in de Harkema, een trijetalige squalle, dus een TS-squalle die het Nederlands, het Fries en het Engels docht in de praktijk. Op een trijetalige squalle is het vak Fries meer als alleen nog een jelle oerk op de vrete middag. Op een trijetalige squalle is het vak Fries een stevig vak, maar wat ook bij orenvakken en op orenmomenten klinken. Maar dus het mag ook de voertaal wezen bij lessen, maar ook op informele momenten. Dus het Fries is eigenlijk overal. Wij spreken een heel soort Fries in de jongere groepen en als we wat ouder worden dan lezen we erbij, schreeuwen we erbij. Morgen hebben we het Fries Dicté Biggelix en lezen hebben we mij in het Jongfestival, waarin ben een Friestalig jongen. Achter hem zit een boekenkast met Engelse Friese boeken staan, met ze soort lezen kennen. Dus op die manier willen we de taal deel zetten, het meertalige aspect van onze squallen shinletten. Zeden die ondersteunt alle trijetalige squallen, maar ook orensquallen bij het hellen van hun ambities en het werken met het Fries. Toch een squalstieper naar de squallen te sturen. Die praat met de bestuurders, die praat met de directies, die praat met het team en de leerlingen. En die zorgt er eigenlijk voor dat die squallen in beweging komt op een manier die bij die squallen past. We hebben op squallen een aantal leerkrachten die een cursus volgen, klasse Fries. Hartstikke mooie cursus waarin hun eigen wijze waarop ze Fries zeg maar, versterken wordt. En dat hoeft net alleen voor het Fries, ken ik voor het Engels. We gaan volgend jaar een cursus doen die heet Vaktaal Fries, waarin we de doen voor een taal, van Fries Bigelies, koppelen willen aan kennis vanuit bijvoorbeeld aardrijkskunde of geschiedenis. De vaktaalformules, zo nemen we dat. Dat is het integreren van vak en taal, waarbij ze dus eigenlijk in die gewone les die het zowel doelen van die vak of die project haast, waar ik maar mee bezig ben, maar ook doelen van de taal. Zodat het eigenlijk twee miggen in één klap slaat. En dat is eigenlijk altijd met taal aan de gang. Was het dorst? We hadden elke week een dicté. In het Fries hebben we een dicté, dat is net elke week, maar dat is één keer in het jaar. En we hadden in het Nederlands hebben we wel elke week een dicté. En in het Engels hebben we in groep 8 soms Engelse spreekwoorden gehad. Het is handig om op jonge leeftijd op de basisschool al 3 talen te leren. Want als je al de basisdingen op de basisschool leert met talen, dan heb je ook al een enorme voorsprong op de middelbare school. En stel je hebt geen 3 talen geleerd op de basisschool, heb je daar ook moeite mee op de middelbare school. Wetenschappelijk jongen is het natuurlijk heel goed dat je meerdere talen leert. Je pikt dan met orentalen wat sneller op. Het had aantoond dat het goed is voor de ontwikkeling van je kennis en van je vaardigheden. Bij ons op squallen denk ik dat het echt prachtig is dat ben weten wat ze wij komen, maar echt dat we verder zorgen. Dus dat we Engels leren en dat ze dat uiteindelijk ook nodig gaan. Dus in die zin denk ik dat we ben tarrieren en dat we ze sterk maken als ze meerdere talen leren. Ik vind het Fries op squallen om meerdere redenen heel wichtig. In het vaste plak, omdat meertaligens eigenlijk overal om ons heen is. En dus wat we er goed gebruik van maken. In het tweede plak, omdat we aansluiten bij de thuistaal en die goed ontwikkelen maken voordat we een orentaal ontwikkelen. Ja, en in het laatste plak ook, omdat het me natuurlijk aan het hart gaat en omdat ik heel graag wil dat het Fries ook voor ons ben en ons bands ben nog de taal van het hart blijft.